Hier in Disseloord, zonder Apollowij, komen de clubleden vaak op sneeuw bij elkaar. Ze organiseren vanuit haar onderkomen de clubactiviteiten. Maar dat mij net meer van de gemeente Ljouwert. Ik weet niet of het hier een georganiseerde motorclub is of wordt, maar het mag daar in ieder geval niet plaatsvinden. Overigens houden we natuurlijk goed in de stad in de gaten, zoals in de rest van Nederland. Waar motorclubs zijn die iets goeds doen, is er niks aan de hand. Maar er zitten risico's aan. We weten dat daar soms dingen gebeuren, onderwereld, bovenwereld, vechtpartijen. En dat willen we natuurlijk niet, in heel Nederland niet. Dus daar treden burgemeesters gezamenlijk tegenop. Daarom hadden de Red Devils verleden week een brief van de gemeente gekregen om het pand te verlitten. Een clubhuis past net in het bestemmingsplan van een industrieterrein. Voorkomen is beter dan genezen, zei de burgemeester. Er is gelukkig nog niks aan de hand in Leeuwarden en over andere steden ga ik niet. Maar iedereen kan de krant lezen en daarom moet je er op tijd bij zijn. Maar hij Bigelix al klachten kregen over de motorclubs in de stad? Nee, dus we hebben tot nu toe zijn we nog vanuit voorzorgbeginsel letten we overal op, maar is er nog geen nadere actie ondernomen. De Red Devils zijn actief in haast 20 landen. Ze binnen Verboen en Tjinsber onder Hells Angels. Ze helpen Bigelix bij begrafenissen van leden van de Hells Angels. De aanpak van de Red Devils past in het beleid om leden van motorclubs die door de schreef gaan het aan te pakken. In wat Nederland had de politie instructies gekregen om er bovenop te zitten en weer nedig op te treden. Stel ze blijven gewoon zitten, wat dan? Uiteraard hebben we dan onze handhaving zoals het altijd gaat, dus dan kan het pand gesloten worden. Dan wees eruit zet. We zullen dat wel zien, maar ik neem aan dat ze zich houden aan de wet. Want ze zeggen ook altijd, wij zijn nette mensen. Dus of het nou een motorclub is, of een damclub, of een leesclub, het mag daar niet.